Ferry, wat een knotsgekke wedstrijd. Ja, het waren hele rare wedstrijden. De eerste helft was het, weinig kansen voor Emmen en voor Os. En de tweede helft gebeurde er van alles. Ja. Goeie kaart, 1-0 achter. Komt het natuurlijk naar 1-1. Ja, dan nog een keer dan die goede kaart, 2-1 achter. Voor even niet op stond te letten. En, ja, en dan kunnen ze nog 2-2 terug. Ja, en doen we scoren, de eerste goal. Ja, eigenlijk onmogelijk dat ze die maakt. Ja, ze is maar, hè. Ze komen er wel in, hè. Maar ja, ik maak ze denk ik niet meer mee. Zo, als ze zo scoren en ik krijg hem perfect. En ja, ze zit er mooi in, hè. En dan komt er nog een tweede goal bij. En, ja, dat is een mooie avond. Ja, vooral die tweede goal. We komen eigenlijk een beetje lullig achter. Een beetje lullig, die tweede goede kaart. En dan komt dat shirt verdicht. Daar zit nog een woekt, zit de Bruce. Hij komt zitten in, hè. Ja, ik krijg hem ook weer hartstikke goed. Vol op de vreef. Ik denk van ja, gewoon oetrollen, alles erin gooien en ja, zit erin. En gelukkig slippen er nog een puntje uit. Ik denk dat het ook wel verdiend wel. Allebei ook. Joh. We hadden ook geen, geen recht op de overwinning, denk ik. En Emmen denk ik ook niet. Dus allebei een punt is samen goed verdiend. Heb ze nog een beetje gekregen van de gele kaarten van Frank Guyave? Ik dacht dat het er maar één had. Maar blijkbaar, ze hadden nog overleg gehad, de scheidsrechters onderling. En het was dus goed. Ik weet niet wat er nog aan de hand is. Ik weet niet of ook twee keer geel had. Het moet nog, Hij in de 4 of 66e minuut hij er al geel gehad. Okay. En dus als dat weer geel wordt, wat ik betwijfelde, want ik dacht dat de overtreding andersom wordt. Het wordt inderdaad weer de tweede. Als het tweede keer geel is, dan is het gewoon rood. Ik weet niet, ik trek twee keer geel. Maar ik dacht dat het in eerste instantie dat er maar één keer geel had. Dat was mijn ingeving, maar dat was dus twee keer geel en rood. Ja, de scheidsrechter beslist erover. Ja, kijk, als ze rood is, kunnen ze niet meer terugrijden. Dus ja, dat moet ze ook weer vinden. Ja, goed. En dan hebben we dus nu weer twee wedstrijden in de wijk gehad. Twee wijken niks te doen. En dan gewoon voor de derby tegen Venlo. Wie zus je dan tegemoet? Ja, dat is wel leuk. En derby is altijd goed. Ook weer voor Fortuna wat meer publiek. En tegen alle ploegen, dat is wel leuk. En hopelijk dat we eens een keer Noël pakken. Dat we ze wel pakken. Ja. En wie gezegd, Venlo is periodekampioen geworden. Ze is periodekampioen geworden. Speelt dat voor ons met dat het voor ons makkelijker is? Dat ze de periode hebben gewonnen. Ja, dat ze dan niet zo alert zijn en dat we makkelijker voor ze kunnen winnen. Zo moet ze nooit denken. Kijk, ik vind je een goede ploeg. Stormgoed, echt de vaste kern is ook gebleven bij Venlo. En ja, het is altijd moeilijk, of moeilijk. Ze hebben gewoon een goede ploeg en we gaan er alles aan doen om er punten bij te pakken. We zijn één plaatje op de ranglijst gestegen. Wat denk je, zullen we langzaam toch stijgen en zeker aan de linkerkant terechtkomen, het linkerrieken? Ja, daar gaan we ook vanuit, dat we ook linkerrieken blijven en ja, dat we door ook mee gaan spelen. Ja. Oké, dankjewel. Top.